De intensive care is uitgebreid met 10 bedden, waardoor in totaal plaats is voor 34 patiënten. Het aantal familiekamers is uitgebreid van 3 naar 5. En voor de verpleegkundigen en artsassistenten is er ruimte ingericht met 14 werkplekken. Met deze uitbreidingen wil het Elisabeth Ziekenhuis doorgroeien naar een IC level 3, de zwaarste categorie IC binnen Nederlandse ziekenhuizen. Zo wil het ziekenhuis zoveel mogelijk patiënten goede zorg bieden. Level 3, dat is het hoogste niveau ten aanzien van zorg die je kunt leveren. En dat vereist een x aantal verpleegkundigen per bed. En gezien dat we de kwaliteit willen leveren en de kwantiteit ten aanzien van de zorg hier aan patiënten, heeft het ziekenhuis besloten ook om dit te doen. En dit is een van de speerpunten van het ziekenhuis ook geweest de afgelopen jaren. Voor het Elisabeth Ziekenhuis betekent dit dat er meer personeel moet worden aangenomen. In totaal hebben wij ongeveer 45 verpleegkundigen aan moeten nemen. Maar ja, die zijn niet kant-en-klaar op de markt. Dat betekent dat we ze hebben op moeten leiden. Ja, want het kabinet heeft een tijdje geleden wilden ze wat IC-afdelingen sluiten, omdat er niet genoeg bezetting was qua personeel. Is voor het Elisabeth Ziekenhuis wel haalbaar dan? Dat is hier nooit geen probleem geweest. Het is bekend dat we een ziekenhuis zijn die erg graag opleidt. Die het erg belangrijk vindt. We zijn ook een opleidingsziekenhuis. En vandaar dat ook veel verpleegkundigen gelukkig toch kiezen om hier te komen werken. En zijn er in Brabant nog andere ziekenhuizen die IC level 3 hebben op dit moment? Ja, we hebben hier het Catharinenziekenhuis in Eindhoven en het Alfred Ziekenhuis in Breda. Maar deze twee klinieken die herbergen vooral patiënten die een cardiochirurgische ingreep krijgen. En dit ziekenhuis is vooral bekend om zijn neurochirurgie en neurochirurgische patiënten die we hier aannemen. En ook de grote trauma's die in Brabant gebeuren, ook in dikwijls in combinatie met de neurochirurgie, met hersenletsel. En die komen allemaal naar Tilburg. De uitbreiding van de IC heeft zo'n 4,5 miljoen euro gekost.